typemachines niet horen. Ah, Oh ja. wat wil de typemachine u zo, Jan? Een mooi espresso-apparaat. Misschien. Oh, ja. Wat is er? Oh, zullen we eens al die Romeinse gebouwen zien? Het Colosseum. Nou oké. We hadden spectaculaire gevechten van gladiatoren en de honden. Ja, ik begreep het wel. Oké. Wauw. Wie ging naar Rome? We gaan naar de Friese Wadden. Net naar Rome dus. Maar hebben we in Friesland dan echt net van die mooie Romeinse gebouwen? Weet net. Hè? Gauw. Zien dat we toch nooit Romeinen kennen. Huh? Oh. We kennen de Romeinen! Ja, Krijgen wij dan echt de Romeinse kleren, hoor? ik vlog ben de Liensteen. Wauw! Een zwart! Ik ga een zwart, André! En douwen! Oh, een tak! Ja. Ja, oh. Hè? Nou, Huh? We hebben hier die mooie Romeinse gebouwen nou. Ik wil de gevluchten zien. ja. Hallo? Wat? Hè? Hallo? Oh, hallo. We hebben hier die mooie Romeinse gebouwen. In Rome vanzelfs. Net jere. Maar dat mag als Romein toch weten? Ja, vanzelfs zijn wij Romeinen. Ja toch, André, hè? Ja, wist? Oh, echte Romeinen. Ben je hem hele dat je nooit takken? Uit Rome? Ja, toch, André? Oh, Toch? ja, wist? Oh, echte Romeinen. Ja, en nevens mij ik als Romein aan belasting vregen. Want alle burgers moeten belasting onder Romein betalen. Oh? Kom erop bij de Sinten. Ja, Sinten. Nou, net zo vlug. Door has gelijk. Maar je moet eerst bewijzen dat je hem echt Romeinen binnen. Elke nienke zich wel Romein nemen. Ja, Nou, ik wil wel een... ik wil wel een badhuis. Ja. Dat ken je hem als Romeinen toch wel regel je. Ja. Als je hem een badhuis voor u hebt, dan praten we verder. Hoi. Maar... Een badhuis? Een badhuis? Anselkaarten. Ja. Ja, En welke dan? deze. Zot dat er zo uit? Hoe krijgen we zo'n badhuis hier? Ik wil heel graag die belastingen binnenheljen. Want dan hebben we stonk het reek. Ja. Wacht, ik heb een idee. Ja. Kom maar deze kant uit. Volg je me maar. Hoi. Ta-da! leuk. En dit is een badhuis? Ja, dit is toch wetter? Dit is geen badhuis. Dit is een boetebadhuis. Zonder dak, dat is echt heel hip in Rome. Joert is zo'n dak viesten tot de wets. Mooi hè? Mooi toch, mem? Nou wil ik uw belasting. Ja. Nee, nog even vertel je, mem. Ik wil eerst nog een Colosseum. Hè? Huh? Ja, jou mijn dochter eerst maar eens een Colosseum. Wow. Heid, de aanzichtkaarten. Hoe krijgen we zo'n groot ding hier? Zij weten dan net hoe groot het is? Nee. Oké. Wacht je jou hier even? Wij zullen het voor jou regelen. Het is goed, Sarah. Alsjeblieft. Oh, wat een schattig lieflieds Colosseumke. Door binnen mieren en het fjochtje. Kerstje op de hond aangehakt worden? Dat is toch al griezelig, André? Ik dacht dat een Colosseum... Nou is het wel genoeg.
dat die dus heel grut is. Nee, dan ben je net goed informeren. Het is gewoon een heel iets denkje. Kan ik even vangen? Dit is net wat ik verwachtte. Ik heb nog een laatste fysiek. Als to dat lever je kerst, krijgt to dien belasting. Oké. Romeinen binnen verneemd om haar een pilders. Ik wil wel een pilder, voor in mijn fortuin. Een pilder. Oké, prima. Ik zal het regelen. Ontza. Hoi. Ja. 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 Oh, Meer door de hoorn. Ja. Tada! Jo pilder! Sjugre, Sarah, wat we van die 2 leven Romeinen kregen ha. Prachtig. Ik ben tegenblied maar deze Romeinske pilder hier in onze tuin. Ja, mooi. De boervrouw zal zeker jaloers worden. Mevrouw, dan is het noteerd om jouw belasting te betalen. Ja. Maar vanzelfs, meneer de Romein. Ik in het heljen. Oké. Goh, mooie pilder hier. Hey, André. Ja, wat? Kom. Hè? Wat is er nou? Ik ga die pilder even geshopt in een tuincentrum in onze tiert. Krijgen we nog een poeder vol gouden Romeinske munten voor. Dat wordt cashje. Kutsing. Meneer de Romein. Wat? Jo hoeden. Hè? Hoorden? Oh, ik wil gouden munten. Ik wil helemaal geen hoorden. Wat maak ik daar nou mee? Hoesa, geen hoeden. Dat is hoe wij altijd belasting betalen. En nou willen jou niet in gild? Ja, vanzelfs. vinden jou eens hoe het er net mooi of zo? Nou, dan kom je in opstaan. Je kunnen het in een wat oors vreeg je. We doen het altijd zo. Ja, Je komt in opstaan? En Friska opstaan? ja wis. Dit pikken we net. Wat is er nou? Nou, Romantje. Ontje, Hij bent prachtig. ik ga nog verder om naar je eigen dieet. André, hallo! Je hoort me prachtig! Heel mooi! Praat je maar mee.